Een bijzonder welkom aan mevrouw de burgemeester Marga Vermu, Stichting Slag om de Schelde, deelnemers aan de toerrit en ijsclub. De bevrijding van IJsendijke was een strijd op leven en dood. En met de bajonet op het geweer lukte het onder andere de Green Own Rifles uit Canada om de Duitsers te verjagen. De bevrijding van IJsendijke was in verhouding met de bezetting een ware veldslag en heeft veel levens gekost, zowel van mens en dier. Veel huizen en gebouwen waren beschadigd of totaal verwoest. Ook vele mensen waren gewond door granaatschijven of rondvliegend puin. Dit kwam deels door de vele Duitse soldaten die via onze regio probeerden te vluchten. Maar ook door de ligging langs de Schelde, die strategisch was voor de geallieerden om schepen zonder gevaar naar Antwerpen te laten varen en daar de strijdkrachten te bevoorraden. We herdenken vandaag niet alleen de gevallen slachtoffers van IJsendijke, maar ook de soldaten die tijdens de enorme explosie op de boerderij van de familie de Dobbelaren zijn gestorven. Ja, dames en heren, ook namens het gemeentebestuur van Sluis heet ik u van harte welkom bij de herdenking van de bevrijding van IJsendijke en de herdenking van alle slachtoffers die dat heeft gekost. 77 jaar na de bevrijding van IJsendijke door de Canadese en Engelse soldaten. Kliniek, vrouwenbondlokaal en naaischool met woonbouw liggen geheel in puin. We kunnen er onmogelijk door.